Welkom allemaal bij dit webinar. Ik ga jullie vertellen over de capaciteits- en projectplanning binnen Kix Milestones. En op het scherm zie je de agenda staan. Ik begin met de capaciteitsplanning en als eerste uitleg over de schermen. Daarna ga ik laten zien hoe er gepland kan worden. Na de capaciteitsplanning vertel ik over de projectplanning, het uren schrijven, voor zover dat ook geïntegreerd is met de projectplanning. En heel kort nog een stukje over managementinformatie. Nou, ik ga beginnen. Ik switch naar het scherm van Kix Milestones. Voor velen een bekend scherm, denk ik. Ik ga daar ook niet te veel over vertellen, maar wel een paar kleine dingen. Voor de mensen die nog niet zo bekend zijn met Kix Milestones is het goed om te weten waar we nu naar kijken. Want we kijken naar de startpagina. En de startpagina, daar heb ik een aantal tegels aangemaakt. En ik ga straks beginnen met de tegel weekplanning. En daarna ga ik verder met de tegel dagplanning. En het is goed om te weten dat tegels verwijzen naar schermen, maar dat in een tegel ook de schermindeling en allerlei filters opgeslagen kunnen worden. En zoals je kan zien is het icoontje van de dagplanning hetzelfde als het icoontje van de weekplanning. En aan de linkerkant zien we het hoofdmenu. En daar zie je zo'nzelfde icoontje staan. En het icoontje heet capaciteitsplanning. Dat betekent dat de twee tegels, weekplanning en dagplanning, allebei verwijzen naar het scherm capaciteitsplanning. En dat scherm capaciteitsplanning, dat kan ik hier aanklikken. Dan kom ik in het scherm capaciteitsplanning. Dat ziet er op deze manier uit. En je zult zien als ik nu terug ga naar mijn startpagina en ik klik op de weekplanning, dat ik ook in dat scherm terechtkom, capaciteitsplanning, maar dat het er iets anders uitziet. Ik mis aan de linkerkant een aantal kolommen. Misschien door het snelle switchen is dat niet gelijk te zien, maar op het hoofdscherm staan wat meer kolommen. Ik zal hem er nog een keertje bij pakken. Er staat hier bijvoorbeeld functie medewerker en klant. En ga ik via de tegel, ga ik weer naar mijn startpagina en pak ik de tegel weekplanning. Via die tegel, dan staan die kolommen daar niet. Dus ik heb in deze tegel heb ik die kolommen weggelaten en heb ik een wat compacter scherm gemaakt. En nu ga ik nog een keertje switchen. Terug naar mijn startpagina en dan pak ik de dagplanning erbij. En dan zul je zien dat die dagplanning er weer anders uitziet. Dit is dus de dagplanning die getoond wordt, oftewel per dag kan ik mijn capaciteit beoordelen. Dat ter introductie over de werking van die tegels en die schermen. Dus een hoofdscherm kan vanuit het hoofdmenu worden gebruikt, maar een hoofdscherm kan dus op allerlei manieren worden ingedeeld met bepaalde kolommen erbij of bepaalde kolommen eraf. En daar kan je een tegel van maken. En dat betekent dus dat je van het hoofdscherm heel veel verschillende weergaven kunt gebruiken voor allerlei verschillende doeleinden. En die doeleinden die worden hopelijk straks ook wel wat duidelijker als ik meer ga vertellen over de planningsschermen. Als eerste capaciteitsplanning en ik begin met de tegel weekplanning. Ik klik hem aan. En waarom begin ik met de weekplanning? Als je gaat beginnen met plannen, in het algemeen, maar ook binnen Kix Milestones, dan is het advies om die planning op een zo hoog mogelijk niveau te doen. En wat bedoel ik daarmee? Op het moment dat je werkt met een weekplanning in plaats van een dagplanning, dan is het makkelijker om dat te beheren. Want hoe gedetailleerder de planning wordt, des te meer werk heb je eraan op het moment dat er iets verschoven moet worden. Als je de dagplanning helemaal bij gaat houden en iets gaat van de dinsdag naar de woensdag, dan moet je dat aangeven. Heb je op weekplanning capaciteit gealloceerd, dan is dat niet nodig. Dus als eerste adviseren we, als je gaat beginnen met planning en is inzicht in de capaciteit op weekniveau voldoende, doe dat dan op weekniveau. Vandaar dat ik ook begin met de weekplanning. Straks laat ik ook wat zien over de dagplanning. Wat zien we op dit scherm? Nou, op dit scherm zie je een matrix, zou je kunnen zeggen. En die matrix die heeft horizontaal de weken staan. Week 36, week 37, week 38. En verticaal staan de namen van de medewerkers. Alex, Berry, Siska enzovoorts. Nou, dat is een overzichtelijk geheel. En ik kan ook bepalen welke weken er getoond moeten worden in dit scherm en welke medewerkers er getoond moeten worden. De weken kan ik instellen aan de rechterkant. Hij staat nu ingesteld op 15 weken vanaf de huidige week. Verander ik deze 15 en maak ik daar bijvoorbeeld 26 van,
dan heb ik inzicht in een half jaar. Dus zo bepaal ik zelf hoeveel weken wil ik op mijn scherm hebben. Hier zou ik weer een aparte tegel van kunnen maken. Een tegel voor de korte termijn en een tegel voor de lange termijn. En wat ik ook kan doen, is de kolombreedte iets wijzigen. Op deze manier. Zodat ik tot en met week 6 of de 26 weken direct in mijn scherm heb staan. De notatie van de week valt nu wat weg. Ik kan er ook voor zorgen dat die iets anders getoond wordt. Rechtsboven heb ik namelijk een tandwieltje zitten met allerlei instelmogelijkheden voor dit scherm. Klik ik die aan, dan zie je dat helemaal boven gekozen kan worden voor een dag- of weekweergave. En hier kan ik kiezen voor de weeknotatie. Hij staat nu op de meest uitgebreide notatie. En als ik de minst uitgebreide notatie pak, de weeknotatie, en ik geef oké, dan zul je zien dat die weeknotatie verandert. En op het moment dat ik nu de kolommen wat smaller maak, is het ook wel wat beter leesbaar naar welke week we zitten te kijken. Ik kan dus de weken veranderen. Het is overigens zo wel heel leuk om even te laten zien dat als ik weer switch naar die tegel, waar ik begonnen ben, als ik dit niet opsla, ik zou er ook voor kunnen kiezen om dit scherm op te slaan. Hier rechtsboven bij dit oogje zie je een rood sterretje staan. Dat betekent dat ik iets heb gewijzigd in de weergave, in die tegelweergave. Klik ik op dat oogje, dan kan ik dat opslaan. Maar doe ik dat niet en ga ik terug naar mijn startpagina, dan kan ik hier terug gaan naar die tegel. Klik ik op de tegel, dan heb ik die tegel weer in beeld, zoals die ook oorspronkelijk was. Dus je ziet, ik kan zo'n scherm aanpassen naar behoefte, eventueel opslaan, de wijzigingen opslaan of daar weer een nieuwe tegel van maken. Nou, ik heb laten zien dat de weken te wijzigen zijn. Datzelfde geldt voor de medewerkers. Ik heb een aantal medewerkers hier in dit scherm staan. Dit zijn dan de medewerkers waar ik bijvoorbeeld voor verantwoordelijk ben. Ik kan ervoor kiezen om deze medewerkers weg te halen. Ik kan dat in één keer doen. Ze allemaal selecteren of ik kan medewerker voor medewerker selecteren. Maar stel, ik selecteer alle medewerkers en ik kies hier op dit icoontje verwijder medewerkers. Dan worden deze medewerkers verwijderd uit het scherm. Uiteraard uit dit scherm en niet helemaal uit de software vandaan. Die vraag krijg ik nog wel eens. Dus ik kan er nu voor kiezen om individuele medewerkers toe te voegen. Dat kan via dit poppetje, medewerkers toevoegen. Als ik daarop klik, krijg ik alle medewerkers te zien die beschikbaar zijn. En ik kan daar een aantal medewerkers selecteren. Bijvoorbeeld alleen Inge en Joost. Dan oké geven. Dan heb ik alleen Inge en Joost. Ik zou hier weer een aparte tegel van kunnen maken. Maar ik heb ook een andere mogelijkheid tot mijn beschikking. Ik kan namelijk zeggen van nou, haal ze maar eventjes weg, deze twee. Want ik wil niet naar individuele medewerkers kijken. Ik weet naar welk team ik wil kijken. En dat team kan ik toevoegen hier achter teams. En selecteer ik het team aangifte, dan komen er een aantal medewerkers tevoorschijn die in het team aangifte zijn toegevoegd. Die teams zijn van tevoren gedefinieerd. En selecteer ik nog een team, dan komen ook de medewerkers bijvoorbeeld van het team groen erbij. En zo kan ik dus teams selecteren. En daar zou ik ook weer een tegel van aan kunnen maken, zodat ik een tegel heb voor de capaciteitsplanning van een bepaald team of voor een aantal teams bij elkaar. Ik haal de teams er even weg. Ik ga weer even terug naar mijn tegel. Dit was mijn uitgangspositie. En nu heb ik weer de medewerkers in beeld die ik oorspronkelijk ook in deze tegel had zitten. Onderaan, bijna onderaan, staan Joost en Melanie. Nou, misschien was het al opgevallen dat die regels helemaal op 0 staan. Het zijn 2 nieuwe medewerkers. Deze medewerkers zijn nog niet gepland. Stel dat ik die voorlopig even niet wil zien. Ik wil ze wel beschikbaar houden in dit scherm, maar even verbergen. Dan kan ik er ook voor kiezen hier op dit icoontje te klikken. Toon alleen medewerkers met planningen. En dan worden die 2 medewerkers verborgen. Dus zo kan ik medewerkers tonen of verbergen die nog geen planningen hebben. Of die geen planningen hebben in de periode die ik heb geselecteerd. Want dat heeft betrekking op de geselecteerde periode. Dus de 15 weken waar die nu op staat, daar heeft het betrekking op. Wil ik trouwens starten op een andere datum, bijvoorbeeld een datum in de toekomst of een datum in het verleden om terug te kijken in de planning, dan kan ik hier rechts ook het aantal weken laten starten, niet op de huidige week, maar op een bepaalde datum. Kies ik hier voor datum, kan ik een datum ingeven. Ik zal het even laten zien. Hij start nu op 7-9, hij pakt standaard vandaag. Maar stel dat ik wil gaan kijken vanaf 1 oktober, dan gaat hij 15 weken vanaf 1 oktober laten zien. Ik zet hem weer eventjes terug op de huidige week.
Dus dit over de weken en de medewerkers. Gaan we kijken naar wat er nog meer te zien is op het scherm. In het midden van de matrix staan alle cijfertjes. Nou, een aantal cijfertjes zullen voor zich spreken. Als ik kijk naar de bovenste regel, dan zie ik hier een totaal staan van 120. Er komt ook gelijk een pop-up tevoorschijn, daar ga ik zo wat over vertellen. Maar ga ik verder, zie ik hier staan 40, 40, 40, 0. Dat betekent dat dus per week 40 uur gepland is voor Alex. En wat ik ook kan zien is, onder die 40, 40, 40 staat een blauw balkje. En dat blauwe balkje, dat geeft me informatie. Want dat blauwe balkje wil zeggen, die week is vol. Een blauw balkje geeft aan hoeveel capaciteit er is ingepland. En een wit balkje geeft aan hoeveel ruimte er nog is in die week. Je ziet hier dus bij de 0 een volledige witte balk staan en bij de 40 een volledige blauwe balk. En dat kan natuurlijk ook gedeeltelijk zijn. Hier zie je die 26, blauw-wit, blauw-wit, blauw-wit. Dus die weken zijn gedeeltelijk gepland. Dus ik kan vrij makkelijk zien of de weken per medewerker al volledig gepland zijn of nog niet volledig gepland zijn. Nou, de pop-ups die kwamen er net ook al tevoorschijn. Ga ik namelijk stilstaan op zo'n cel, komt er een pop-up tevoorschijn en die geeft nog iets nauwkeuriger aan hoeveel er gepland is. Hier wordt aangegeven dat de normuren van de medewerker Alex zijn 40 en de geplande uren zijn ook 40 met een beschikbaarheid van 0. Ga ik hier naar onder toe, dan zie ik dat Berry 32 normuren heeft, waarvan er 26 gepland zijn en ik heb dus nog 6 uur beschikbaar. Dus zo kan ik nog nauwkeuriger zien, niet alleen van hoeveel is er dan gepland, maar wat is dan de beschikbaarheid ten opzichte van de normuren van Berry. Goed om iets te zeggen over die normuren ook. En dat doe ik dan door Berry even aan te wijzen hier. Dan wordt mij getoond dat Berry 32 normuren heeft en 40 contracturen. Ik sta dus voor 40 uur op de loonlijst. En van die 40 uur heb ik aangegeven dat ik 32 uur gepland kan worden. Nou, dat verschilt per organisatie hoe daarmee omgegaan wordt. De ene organisatie die zegt van nou 40 contracturen, dus 40 normuren. De andere organisatie zegt nee, je kan in principe 80 uur of 80% gepland worden. Dus we definiëren ook 80% van de contracturen als normuren. En dat is dus inzichtelijk binnen de capaciteitsplanning. En het is niet alleen inzichtelijk door de pop-ups, maar het wordt ook inzichtelijk met behulp van kleurtjes. Je ziet dat ook hier onderaan. Hier zie je staan 41 uur in het rood. Dat betekent dat er een overschrijding is. Bij Ron zijn 35 normuren gedefinieerd en 41 uur gepland. Nou, dat betekent dat dat dus een overschrijding is. Zou je kunnen laten staan uiteraard. De software accepteert dat wel, maar hij maakt het wel inzichtelijk dat er een overschrijding is. Hier zie je 41 uur vet gedrukt. En hier zie je 38 uur niet vet gedrukt. En ik zal straks laten zien bij de dagplanning, zeg maar, waar dat verschil vandaan komt. Dit is het eerste overzicht wat je hebt in de planning. Dus per week zie je staan wat er aan de hand is per medewerker. Maar ik kan ook een niveau dieper gaan. Ik kan namelijk per medewerker, kan ik ook klikken. En er wordt ook zichtbaar, waar is die medewerker dan op gepland? Nou, bij Alex is het heel snel te zien. Alex die heeft de komende 3 weken vakantie. Dus die is gepland op de naam van de planning zomervakantie. En ook op het project zomervakantie. En voor de mensen die met Kicks Milestones werken, is bekend dat Kicks Milestones gebaseerd is op projecten. Elke relatie die heeft minimaal 1 project. En op het moment dat de relatie een project heeft, dan kun je allerlei dingen gaan doen, zeg maar, op die relatie. Je kunt uren gaan schrijven, je kunt gaan plannen, je kunt gaan factureren. Maar dat project is dus zeg maar de entiteit die aangemaakt moet worden op een relatie voordat je kunt werken, dingen kunt registreren voor die relatie. En ik noem het maar eventjes voor de zekerheid. Hier zie je dus het project vakantie staan. Dat is een intern project. En op dat interne project is Alex 40 uur per week gepland. Ik ga Alex even dichtklappen en dan ga ik bij Berry kijken. Nou, Berry die is gepland voor een controle bij Waalman. En nog een planning op project X. Ik zie in zijn totaliteit 8 uur op project X en 122 uur op Waalman. Die totale, dat zijn totalen, die worden berekend over het traject, zeg maar, over het weektraject wat ik heb ingesteld.
Dus je kan direct zien, ook hier van nou die 130 uur, ik heb over die periode, over die 15 weken die zijn geselecteerd, heb ik in totaal 480 uur beschikbaar aan normuren. En er zijn er 130 van gepland, dus ik heb nog 350 uur beschikbaar over die periode. Maar goed, onder Berry zie ik dus in detail staan op welke taken ik ben gepland. En ik kan er ook voor kiezen om in één keer iedereen open te klappen. Ik kan dus een aantal medewerkers openklappen om te kijken op welke taken zijn die medewerkers gepland. Ga ik bijvoorbeeld onderaan naar Ron, dan heeft Ron veel meer taken gepland. Maar ik kan ook hier in één keer alles uitklappen. En dan wordt dus van iedereen zichtbaar in detail waar iedereen op gepland is. Ik klap hem weer eventjes dicht. Dan ga ik weer naar mijn totaaloverzicht. En ik ga dan hier even klikken op Ron. Nou, wat zie ik hier nog meer? Ik zie bijvoorbeeld groene rondjes. Nou, voor degenen die met budgetten werken binnen Kix Milestones zijn dat bekende rondjes die signaleren of er budget beschikbaar is, of het budget al opgebruikt is, of zeg maar dat het budget benaderd wordt. Dus de kleur groen geeft aan dat het budget beschikbaar is. Zou dat rondje rood zijn, zou het budget op zijn. En ik kan er ook op klikken en dan krijg ik inzicht in mijn budget. Nou, hier zie ik dat er 734 uur gepland is op dit project, terwijl ik een budget heb van 800 uur. En ik kan ook zien wat er besteed is. Dus er zijn uren geregistreerd, 582,5 uur. En dit is het resterende gedeelte, wat dus nog over is van mijn budget. Maar het geeft wel aan dat ik heb gepland 734 uur van de 800, dus er is nog een stukje niet gepland. En dat inzicht dat heb ik hier ook direct. Wat zie ik verder? Ik zie hier bijvoorbeeld dat dit streepje blauw is. Dan ga ik hierboven eventjes Alex ook openen en dan zie je dat dat streepje groen is. Ik kan met behulp van de artikelgroepen die op de achtergrond zijn ingericht, de activiteit zeg maar, die gekoppeld is, kan ik kleuren weergeven. En ik heb hier verlof op groen gezet en declarabele uren op blauw. Dus ik heb gelijk inzicht in wat voor soort uren is iemand dan op ingepland. En er komt steeds een pop-up naar boven. Ik zal mijn muis even verschuiven. Het tweede wat je hier ziet is een rood driehoekje. Daar ga ik hem nu toch aanwijzen. Dan zie je de pop-up naar voren komen. En dat rode driehoekje legt uit zeg maar, wat er aan de hand is met deze regel. En de toelichting geeft aan dat deze regel afkomstig is uit een ander bedrijf binnen Kix Milestones. En dat betekent dat hier bovenaan kan ik dat makkelijk laten zien. Ik ben nu bezig in accountancykantoor de toekomst. Maar binnen deze Kix Milestones tenant, binnen deze Kix Milestones omgeving, zijn meerdere bedrijven aangemaakt. En per bedrijf kan ik plannen. Per bedrijf heb ik klanten waar ik diensten voor doe en klanten waar ik op wil plannen. En op het moment dat ik een medewerker gepland heb in het ene bedrijf, een medewerker zou voor meerdere bedrijven kunnen werken, dan wil ik in mijn totaaloverzicht van mijn planning wel altijd zien in hoeverre de medewerker nog beschikbaarheid heeft of in hoeverre een medewerker is gepland. Vandaar dat in die planning altijd alle bedrijven getoond worden, maar er wordt wel gesignaleerd bij welk bedrijf een bepaalde medewerker, in welk bedrijf een bepaalde planningsregel is aangemaakt. Nou, dat wordt in dit geval dus zichtbaar door dat rode driehoekje. Nou, dit zijn zo wat overzichtsfuncties, zeg maar, over dit scherm. Dus het scherm geeft heel veel inzicht. Ik klap hem nog even open. Wat ook goed is om te weten, binnen Kix Milestones is dat heel gebruikelijk dat als je iets in het blauw ziet staan en ik wijs erop, dan komt er een streepje onder, dan kan ik daar ook op klikken. Dat betekent dat ik door kan klikken naar bepaalde gegevens. Dus als ik klik op Waalman, dan zal ik dus hier gelijk de projectkaart van Waalman krijgen en dan kan ik allerlei informatie opvragen over mijn project. En dat is ook iets wat hier heel goed te doen is. Verder, stel dat ik hier alleen wil zien van een bepaald project, dus in hoeverre is er op een bepaald project gepland. Nou, dan zoek ik hier eventjes een project op. Dan zeg ik wil een project van Waalman hebben, boekjaar 2021, toepassen. Nou, op dit moment krijg ik dus alleen maar capaciteit te zien die gepland is voor dit project. En als ik nu ook hier klik, toon alleen medewerkers met planning.
wordt het nog overzichtelijker en zie ik alleen maar de medewerkers die gepland zijn op Baalman boekjaar 2021. Klik ik hier op het rechtertje leegmaken, maak ik mijn filter weer leeg en heb ik dus alles weer in beeld staan. Dit over de overzichtsfuncties in dit scherm. Het is zo dat hier bovenaan staan een aantal functies. Open planning, verwijderplanning, splitsplanning. Die functies die hebben betrekking op de planningsregels. Dus de planningsregels die kan ik aanmaken en die kan ik openen of verwijderen, of ik kan ze kopiëren of ik kan ze doorschuiven. Nou, die functie zeg maar voor het aanmaken en bewerken van die planningsregels zit hier bovenaan. En die komen ook terug op het moment dat ik met mijn rechtermuisknop klik op een regel. Dan zie je hier bijvoorbeeld nieuwe planning staan of open medewerker. Als ik hem iets in detail open en ik doe dat, komen er meer functies, want dan heb ik specifiek geselecteerd om welke planning het gaat. En krijg ik dus al die functies beschikbaar en die zie je dat die overeenkomen met die bovenste regel. Hier die nieuwe planning en open planning, dat is hetzelfde wat onder dat pull-down menu'tje zit. Die regel die hieronder staat, die heeft betrekking op het scherm zelf. Dus ik kan mijn scherm refreshen, zodat ik de meest actuele data heb, of mijn filter leegmaken, of ik kan medewerkers toevoegen, dat heb ik net laten zien. Dus dat heeft betrekking op wat krijg ik te zien in mijn scherm, welke medewerkers vooral. Er is er eentje die ik nog niet heb laten zien, schiet me in gedachten. Ik ga mijn medewerkers nog een keertje verwijderen uit het scherm. Zo. Heb ik weer een leeg scherm. Ik kan namelijk ook binnen dit scherm gebruik maken van deze functie, voeg projectleden toe. En op het moment dat ik dat doe, krijg ik de keuze uit mijn projecten. Pak ik bijvoorbeeld het project Zwart Boekjaar 2021 en ik kies hier oké. Dan wordt daar automatisch een setje medewerkers weergegeven. En dit zijn medewerkers die allemaal zijn gekoppeld aan het project. Dus op het moment dat medewerkers niet zijn gekoppeld aan het project, worden die niet weergegeven. En zo heb ik dus heel snel inzichtelijk welke medewerkers ik op dat project had gedefinieerd, die op dat project gepland mogen worden. En nou, dat is heel handig, want dan weet je zeker dat deze medewerkers ook beschikbaar zijn voor het betreffende project en daarop mogen werken. Lijkt me goed om die nog eventjes te laten zien. Dan ga ik weer terug naar mijn tegel. Even naar mijn uitgangspositie. Dus dit over het scherm. Dus het scherm geeft heel veel overzicht over de planning, geeft heel veel mogelijkheden om het in te stellen, waardoor je dus vanuit verschillende invalshoeken ook naar de planning kan kijken. Maken we nu een stapje naar het plannen zelf. Het plannen zelf kan bijvoorbeeld gedaan worden door hier linksboven te starten met nieuwe planning. Kies ik hier voor nieuwe planning, heb ik de keuze uit een aantal mogelijkheden. Een nieuwe dagplanning, een nieuwe weekplanning. Nou, dat is vrij logisch denk ik, want nou, daar hadden we het net al over gehad. Een nieuwe vanaf tot planning en een nieuwe terugkerende planning. Ik zal kort toelichten wat zeg maar de mogelijkheden zijn hiervan. De nieuwe dagplanning, daar kan ik dus per dag kan ik, aangeven. Dus dan maak ik echt een planning voor 1 dag. Nieuwe weekplanning, dan wordt iemand voor een hele week gepland. Een nieuwe vanaf tot planning kan ik aangeven vanaf welke datum tot welke datum wil ik iemand inplannen en voor hoeveel uur. En dan gaat de software dat netjes verdelen over die periode. En een terugkerende planning, nieuwe terugkerende planning, kan ik, dat lijkt voor de meeste mensen wel bekend op de terugkerende functionaliteit binnen Microsoft Outlook. Bijvoorbeeld, je geeft aan met welke frequenties gepland moet worden. Dus bijvoorbeeld 1 keer per week op dinsdag of 1 keer in de maand op de laatste woensdag van de maand. Een aantal uren. En dan wordt dus voor een periode die aangegeven wordt, elke laatste woensdag van de maand of elke dinsdag van de week wordt er een aantal uur ingepland voor de betreffende medewerker of medewerkers. Want ik kan namelijk een planning aanmaken voor 1 medewerker of voor meerdere medewerkers tegelijk of voor alle medewerkers tegelijk. Nou, hoe ziet dat eruit? Ik pak een nieuwe weekplanning als voorbeeld. Ik klik de nieuwe weekplanning aan. En eventjes voor de volledigheid, mochten er mensen kijken die al werken met de planning en dit scherm nog niet zo in hun software terugzien, dat klopt, want ik werk met de beta-versie.
En dat betekent dat de functionaliteit die je hier ziet, die zal in de volgende release beschikbaar komen. Dus misschien zitten hier wat dingen in die nog niet zichtbaar zijn, maar dat komt dan vanzelf. Ik geef wat uitleg zeg maar, over de verschillende velden. Ik ga een nieuwe planning maken. En bij die nieuwe planning kan ik aangeven of het status gepland is of in optie. Op het moment dat ik hem in optie inplan, dan zijn die regels dus in optie zichtbaar. En dan kan ik altijd later kijken naar die optieregels, of ik ze definitief ga maken, ja of nee. Nou, ik kies er nu voor om hem te plannen. Ik kan een prioriteit meegeven aan deze planningsregel. Nou, dat doe ik op dit moment even niet. Een einddatum, dus wanneer moet die taak afgerond zijn. Het geschatte aantal uren. Dus ik heb enerzijds kan ik een budget vastleggen op mijn project. Of ik kan zelfs een budgethiërarchie binnen mijn project hebben zitten. En per budgetregel kan ik dus ook verschillende taken aanmaken. En per taak kan ik een aantal uren inschatten. Dus ik kan het zo gedetailleerd doen als ik wil. Ja, misschien een beetje ten overvloede, maar hoe gedetailleerder je het doet, hoe meer beheer er natuurlijk nodig is om dat bij te houden. Dus hou dat altijd in de gaten als je dat heel gedetailleerd gaat doen. En stel jezelf de vraag, wat gaat me dat opleveren? En als dat voldoende oplevert, dan is het de moeite waard uiteraard. Dus de geschatte uren. Extra uren kunnen worden opgegeven en wijs op een i'tje en dan wordt de toelichting ook gegeven. Dus stel dat er extra uren nodig zijn ten opzichte van de inschatting die gemaakt is, dan kan dat ook aangevuld worden. Dus ten opzichte van de oorspronkelijke inschatting is dan inzichtelijk dat er toch meer tijd nodig is geweest. En het aantal deliverables, dus met deze taak moet bijvoorbeeld een rapport worden opgeleverd of meerdere rapporten. En die deliverables, daarvan kan aangegeven worden in hoeverre die zijn afgerond. Nou, dit is wat ik allemaal vast kan leggen over die planningsregel, over die taak die ik dus ga plannen. Het volgende tapje is defaultwaardes. Bij de defaultwaardes ben ik verplicht, je ziet dat ook aan dat vet gedrukte en het sterretje, om een project te selecteren. Ik heb dat al even gezet, projecten zijn de basis. Klik ik hier op die 3 puntjes, kan ik een project selecteren. Pak ik bijvoorbeeld zwart boekjaar 2021. Dan ga ik een planningsregel aanmaken voor dit project. Als dit project gekoppeld is aan een relatie, dan wordt die relatie hier gevuld. Als er in het project meerdere facturatieafspraken aan zijn gemaakt en per facturatieafspraak is een andere debiteur gekoppeld, dan wordt die klant hier niet automatisch gevuld. Dus het gaat wat te ver zeg maar om dat uit te leggen, hoe dat precies werkt met die facturatieafspraken. Maar voor de mensen die al met Kix Milestones werken, is dit denk ik goed om te weten. Ik kan uiteraard wel hier zelf de klant koppelen in alle gevallen. Ik hoef geen budgetregel op te geven. Ik hoef ook geen artikel te koppelen. Dat is trouwens een instelling. Ik kan het ook verplicht stellen om wel budgetten te moeten koppelen. Dus dat is een instelling, een systeeminstelling, of je dat wel of niet wil. Ik heb ervoor gekozen om dat niet te doen, om het zo, zeg maar, om het niveau zo hoog mogelijk te houden. Wat ik in het begin ook vertelde, als je op weekniveau plant en op projectniveau, dan is het meest makkelijk om het te beheren. Ga je op weekniveau plannen en ga je ook budgetregels verplicht stellen, dan wordt het al wat gedetailleerder en dan, ja, dan kost het gewoon meer tijd om die planning te beheren. Dus ik heb er hiervoor gekozen om dat niet te doen. Maar dat is een keuze. Wordt het artikel ook gekoppeld, dan kan je dus ook gebruik maken van die kleurtjes die ik net heb laten zien bij verlof en bij declarabele uren. En je zorgt er ook voor dat in het urenschrijfscherm een planningsregel direct over kan worden genomen in het urenschrijfscherm. Ik kom daar later nog op terug. Ik doe het nu even makkelijk. Ik pak alleen een project. Ik ga naar de medewerkers. Ik geef aan welke medewerkers moeten er dan gepland worden. Nou, dat kan 1 medewerker of meerdere medewerkers zijn. Ik ga in dit geval Barry plannen. En ik koppel Barry aan deze planningsregel. Ik ga naar mijn planningen toe. En in mijn planning zeg ik dat hij op 27/9, of laat ik 4/10 doen, gaat hij 4 uur werken aan dit project. Ik zie hier trouwens staan dat ik nog 24 uur beschikbaar heb hier. En die beschikbaarheid is natuurlijk heel handig, dat je die direct inzichtelijk hebt. Zou ik hier meerdere medewerkers hebben geselecteerd binnen deze planningsregel, dan laat je hier altijd de laagste beschikbaarheid zien. Dus de medewerker die het minst beschikbaar is, dat aantal wordt hier getoond, zodat je dat ook altijd inzichtelijk hebt. Nou, ik kan ervoor kiezen om binnen 1 week te plannen of binnen meerdere weken te plannen. Ik doe 1 week.
Ik zou ook direct een nieuwe planningsregel aan kunnen maken, maar op dit moment sla ik hem even op. Planningsregel is opgeslagen en als ik nu ga kijken onder Berry, dan zal er een planningsregel zijn aangemaakt met de naam nieuwe planning. 4 uurtjes en je ziet die 4 uurtjes terugkomen hier in week 40. Dus zo makkelijk is het om een planning aan te maken. Nou, ik heb hem hier even laten zien via deze functie. Ik kan ook direct bij de medewerker een planning aanmaken. Ik zou ook Berry kunnen selecteren of Siska of Daniel. En dan direct met mijn rechtermuisknop klikken, nieuwe planning, nieuwe weekplanning. En dan ga ik dus in één keer zo'nzelfde weekplanning aanmaken, maar dan voor 3 medewerkers tegelijk. En stel dat ik dat had gedaan, dan kan ik ook, als ik hier even openklap, kan ik dat snel laten zien. Dan is het ook zichtbaar in mijn planning als ik dat gedaan heb. Want dan wordt er namelijk op zo'n regel een icoontje getoond, helemaal aan de linkerkant, met 2 poppetjes. En die 2 poppetjes geven dus aan dat deze planningsregel meerdere medewerkers gekoppeld heeft. Het wordt ook toegelicht als ik daarop wijs. Stel dat ik daarvan af wil wijken, heb ik altijd weer de mogelijkheid om die regel te splitsen. Dan klik ik hier met mijn rechtermuisknop, dan heb ik een aantal mogelijkheden, onder andere splitsplanning. En dan zal die dus die regel gaan splitsen. En ook als ik een aanpassing maak, stel dat ik besluit deze 32 uur te wijzigen naar 30 uur. Dan krijg ik ook de vraag, wil je dit aanpassen alleen voor deze medewerker of moet het voor allemaal worden aangepast? Of wil je die regel misschien splitsen? En hier zie je trouwens ook dat ik dus, als ik zo'n regel heb aangemaakt, direct in de grid ook mijn aanpassingen kan maken. Dus ik kan vrij snel, kan ik hier zeggen dat ik van die 30 uur 12 uur wil maken en hier van die 10 uur 11 uur bijvoorbeeld. Dus je kan heel snel je aanpassingen maken in de grid. Klik ik nog een keertje met de rechtermuisknop om even wat functies toe te lichten. Open planning, verwijder planning spreekt denk ik voor zich. Schuift de planning door, kan ik dus mooi aangeven dat deze planning opgeschoven moet worden en bij een andere datum moet starten. Kopieerplanning, kan ik een planningsregel kopiëren naar dezelfde medewerker of naar een andere medewerker toe. Dus allemaal handigheidjes zeg maar om dat plannen ook zo makkelijk mogelijk te maken. Dit wilde ik vertellen ten aanzien van het plannen zelf. Dus wat hebben we tot nu toe gezien? Ik heb vooral verteld zeg maar over het scherm. Het overzicht, de informatie, de mogelijkheden van het scherm. En het plannen. Hoe gaat het plannen in zijn werk? Welke mogelijkheden heb je? Hoe makkelijk kan je plannen? En ik maak nu een switch. Ik ga even terug naar mijn startpagina. En ik pak de dagplanning. En ik laat eventjes zien van nou, hoe ziet nou zo'n dagplanning eruit? Dus ga je wel per dag plannen, krijg je een dagplanning. En dan zie je dus een scherm wat vrijwel hetzelfde is als de weekplanning, maar uiteraard hier horizontaal wordt per dag aangegeven wat er gepland is. En ik stipte net al eventjes aan dat in het rood wordt gesignaleerd als er een overschrijding is. Nou, deze 8 uur is een overschrijding omdat er 8 uur gepland is en de normuren 7 zijn. En deze 9 uur is een overschrijding omdat niet alleen de normuren zijn overschreden, maar ook de contracturen. Want als ik hier bij Ron ga kijken, dan heeft Ron 40 contracturen en 35 normuren. En als de cijfers rood kleuren, dan is er een overschrijding. En is het rood, maar niet vet gedrukt, dan zijn dus de normuren overschreden. En is het rood en wel vet gedrukt, zijn zelfs de contracturen overschreden. Dus het scherm signaleert ook heel goed of er een overschrijding is in de planning. Verder is de werking van dit scherm uiteraard identiek aan het scherm wat ik zojuist heb laten zien. Maar je kunt hier natuurlijk prima ook op dagniveau alles bekijken. En dat geeft in ieder geval weer extra mogelijkheden. Naast de capaciteitsplanning, die vooral laat zien waar heb ik capaciteit beschikbaar of in hoeverre is de capaciteit opgebruikt van mijn medewerkers, heb ik ook de mogelijkheid om te werken met een projectplanning. En die projectplanning die ga ik er nu bij pakken. Daar heb ik ook weer 2 tegels voor aangemaakt. Een weekplanningproject. Of ik moet zeggen, ik heb 3 tegels zelfs aangemaakt. Een weekplanningproject, een weekplanningproject budget en een dagplanningproject. Nou, wat de verschillen daartussen zijn, dat ga ik laten zien. En ik ga beginnen met een weekplanningproject.
ook weer op een zo hoog mogelijk niveau. En ik denk dat je direct al ziet wat het grote verschil is tussen de weekplanning waar ik mee begonnen ben in het capaciteitsscherm en deze weekplanning, want ik heb hier horizontaal ook weer de weken staan, maar verticaal heb ik de projecten staan. Dus ik kijk hier niet per medewerker per week, maar per project per week. En ga ik hier klikken op een project, krijg ik te zien wie er allemaal op dit project zijn gepland. Nou, dit is een intern project, de vakantie. Pak ik die hieronder staat, krijg ik deze dus te zien. En ik zie hier dus dat Eddie is gepland. Die gaat advies doen voor de bedrijfsovername. Maar stel nou dat ik meer medewerkers wil plannen en ik wil weten wie er dan allemaal gepland kunnen worden, dan kan ik hier klikken op deze link, laat planningssuggesties zien. En dan wordt direct een lijst gegenereerd van alle medewerkers die beschikbaar zijn op dit project. En misschien valt het al op dat medewerkers meerdere keren terugkomen. Ik zie hier bijvoorbeeld Ron staan en ga ik verder naar beneden, dan zie ik Ron weer staan. En dat betekent dat voor elke budgetregel die is aangemaakt binnen het project, wordt er een regel gegenereerd. Ik kan binnen een project een budgethiërarchie aanmaken en die budgethiërarchie die kan bestaan uit 2, 3 of meerdere regels met zelfs niveaus daarin. Maar voor elke budgetregel zou een medewerker gepland kunnen worden, vandaar dat hier dus meerdere regels getoond worden. En dat is ook gelijk een verschil met het andere scherm wat ik wil laten zien. Dan ga ik eventjes naar mijn startpagina terug en dan pak ik weekplanning per project per budget. En als ik dan naar datzelfde project toe ga, pak even een ander als voorbeeld. Hier zie ik bijvoorbeeld het vlinderdaadproject X. Die zie ik hieronder ook staan en daaronder weer. Maar hier zie ik staan projectmanagement en analyse en beeld. Dus hier zie ik per budgetregel zie ik een aparte samenvatting staan. En klik ik nu, dan kan ik dus per project per budgetregel gelijk zien wie daarop gepland zijn. Dus het is een ander aggregatieniveau. Dus ik kan naar mijn projectplanning kijken echt op projectniveau of op projectbudgetniveau. En ook hier heb ik weer de mogelijkheid om de planningssuggesties te zien. Nou, verder komen hier ook weer de signaleringen terug. Dus hier zie je een rood driehoekje staan. Als ik daarop wijs, dan zal toegelicht worden dat dit project afkomstig is uit een ander bedrijf. Ik zal dat straks ook laten zien. Maar ik heb hier ook dat groene bolletje weer beschikbaar. En dat groene bolletje dat laat zien, als ik daarop klik, wat ik aan budget gepland heb. En dit is dan het budget van de betreffende budgetregel. En ik kan dat goed laten zien, want ik heb hier het vlinderdaadproject X, budgetregel, analyse en beeld. Als ik daar op het groene bolletje klik, dan zie ik hier gepland 640 uur. Pak ik het groene bolletje hieronder voor de budgetregel projectmanagement, dan heb ik daar gepland 70 uur. Dat zijn dus echt twee verschillende budgetregels die ik per budgetregel kan bekijken. Dan ga ik even terug weer naar de weekplanning van het project. En dan ga ik ook bij dat project X kijken. En als ik hier op het groene bolletje klik bij project X, dan zal die het totale geplande gedeelte laten zien met het totale budget van dat hele project. Nu kan ik ook mijn budget opvragen. Ik kan hier bijvoorbeeld bij advies bedrijfsovername klikken. En dan heb ik hier een totaaloverzicht over mijn budget. En klik ik op meer, dan kan ik ook mijn budget gedetailleerd zien en ook wat er per budgetregel gepland is. Kies ik hier voor meer, dan zie ik hier bijvoorbeeld mijn geplande uren staan en mijn budgeturen. Nou, dat wil ik van dat project X ook zien. Dus dan zeg ik ga hier naar inderdaad project X. Ik klik op dat groene bolletje, maar ik kan hier niet voor meer kiezen. En dat komt omdat die gedetailleerde informatie van dit project niet binnen dit bedrijf beschikbaar is. En dan moet ik even switchen naar het bedrijf waar dat project uit vandaan komt. En dat wordt hier dus getoond. Dat is bedrijf 003. Nou, als ik hierboven switch naar bedrijf 003, dan kom ik in dat bedrijf 003 terecht en ook direct in datzelfde scherm. Dus ik heb hier gelijk ook weer hetzelfde projectscherm. En als ik nu naar project X toe ga en ik klik hier op dat groene bolletje, dan kan ik wel kiezen voor meer. Dan kies ik hier voor meer. Dan krijg ik ook die budgethiërarchie te zien die daar aangemaakt is. En dan kan ik per budgetregel ook heel goed zien van nou, welke uren waren er nou gepland. Wat was er gebudgeteerd voor die betreffende regel? Welk bedrag hoort erbij? Hoeveel uren zijn er gerealiseerd? Nou goed, dan krijg je dus een totaaloverzicht van mijn totale budget
in de hiërarchie en ik kan heel goed zien wat er hier de stand van zaken is. Even kijken. Ook hier heb ik de mogelijkheid, ik kijk hier over mijn projecten heen en ik heb stiekem deze knop al aangezet. En dat betekent dat er nu alleen maar projecten getoond worden met planning. Als ik die knop uitzet, dan gaan alle projecten tevoorschijn komen. En dan kan ik dus ook weer projecten op gaan zoeken waar nog niet op gepland is. Nou, voor het overzicht is het vaak fijn om het op deze manier te doen. Of ik kan hier natuurlijk weer 2 aparte tegels van aanmaken. Een tegel waar ik dus alle projecten zie en een tegel waar ik alleen de projecten zie waar ik op gepland heb. Nou, verder ook, ik zie hier staan de medewerkers uiteraard, naam van de planning, het budget. Maar ik heb ook de mogelijkheid om allerlei kolommen hier toe te voegen. Ik heb dat net al eventjes aangestipt, maar hier rechtsbovenin zit een tandwieltje. Als ik daarop klik, excuus, heb ik hier ook nog een tapje kolommen. En die tab kolommen, daar kan ik aangeven dat ik bijvoorbeeld ook de einddatum wil zien. Die voeg ik toe. Ik geef oké en ik heb een kolom einddatum erbij. En zodra ik dus een project open en er zou weer een einddatum gevuld zijn, dan is ook de einddatum zichtbaar. Even een slokje water. Zo. Dit over de projectplanning. Dus vanuit een andere invalshoek, vanuit de invalshoek projecten, kijken naar de projectplanning. Tot zover de capaciteits- en de projectplanning. Binnen Kix Milestones is de planning volledig geïntegreerd. Ik heb dat net al even laten zien. Binnen de budgethiërarchie zie je ook allerlei aantallen terugkomen van de realisatie. Dus niet alleen wat is er gebudgeteerd, wat is er gepland, maar ook wat is er gerealiseerd op dat project. En die realisatie die wordt vastgelegd in het invoerscherm van de uren en onkosten. En ik wil die integratie kort ook laten zien. Invoeren uren en onkosten, die klik ik hier aan. Ik kom in mijn invoerscherm. En in dat invoerscherm heb ik de mogelijkheid om ook gelijk gebruik te maken van de planningsregels. Ik ga even switchen naar het andere bedrijf. Daar heb ik namelijk wat meer planning in zitten. En ik denk dat het misschien al te zien was. Hier zie je nu 23 verschijnen. Dat betekent dat 23 planningsregels zijn aangemaakt die je kan benutten om uren te schrijven. En klik ik hier dus op die 23, dan zie ik hier een resterend aantal van 23 uur staan. Dus 23 uur was ik ingepland op dit project, op deze taak in deze week. Stel dat ik met een dagplanning werk, zou hier ook al direct de dag gevuld zijn. En kan ik hem direct overnemen als ik ook die uren, geplande uren precies gerealiseerd heb. Maar nu kan ik aangeven, ik heb bijvoorbeeld op dinsdag 2,5 uur hier aan gewerkt. En op het moment dat ik dan oké klik, dan wordt die planningsregel overgenomen. En dan heb ik hier direct 2,5 uur gerealiseerd. Dus ik kan mijn planningsregels benutten om snel mijn uren te schrijven. Dat is één mogelijkheid die ik heb. Een andere mogelijkheid die ik kan gebruiken is als ik mijn uren schrijf hier in deze balk. Dan kan ik hier bijvoorbeeld gaan naar het project Waalman, boekjaar 2021. Vervolgens kan ik een keuze maken voor een bepaald budget, administratie, jaarwerk, salarisadministratie. Maar helemaal bovenaan zie ik ook dat het budget jaarwerk, dat ik daar een taak Waalman-controle voor aan heb gemaakt. Dus die planningsregel Waalman-controle, die kan ik hier ook selecteren, zodat ik mijn realisatie ook nog eens kan bewaken op die specifieke taak. Nou, dat is een keuze. Je kan het aanzetten of uitzetten in de software. En zet je dat uit, dan wordt deze regel niet getoond, maar dan worden alleen de budgetregels getoond. Dus dan ga je je realisatie bijhouden op je budget. Maar je kan dus nog een stap dieper gaan en echt op taakniveau bij gaan houden wat je gerealiseerd hebt. Ja, dat biedt ontzettend veel inzicht. Dus nou ja, in ieder geval een hele mooie mogelijkheid en die ook instelbaar is binnen de software. Nou, tot zover wilde ik de software laten zien. Dus ik hoop dat jullie een goede indruk hebben gekregen van het capaciteitsscherm, capaciteitsplanning, de projectplanning.
de integratie met het uren schrijven. Er is uiteraard nog veel meer over te vertellen. Wat betreft de budgetbewaking raad ik jullie ook zeker aan om eens te kijken naar de cursus die ook op onze website staat, kiksmilestones.nl. Er staat een cursus die is door Eddie gegeven over de budgetbewaking. Die gaat daar veel dieper op in en zo staan er nog een aantal cursussen. Tot slot wil ik heel kort nog iets anders laten zien. Ik heb heel veel verteld over de tegels. Per tegel kan je dus een bepaalde weergave definiëren van de schermen. En dat biedt je de mogelijkheid om een scherm op heel veel verschillende manieren te gebruiken. En op heel veel verschillende manieren ook informatie te laten geven. Naast de inrichting van de schermen doen we ook heel veel met Power BI. En voor velen zal dat denk ik een bekende tool zijn. Dat is een Microsoft tool. Een tool waarbinnen je dus allerlei informatie op een hele mooie manier zichtbaar kan maken. Ook van verschillende bronnen tegelijkertijd. Nou, wij hebben daar een aparte afdeling binnen Kiks die daarin gespecialiseerd is. En die afdeling die heeft ook een standaard oplossing gemaakt binnen Power BI die aansluit op Kiks Milestones. En daar heb je direct ook een standaard set projecten beschikbaar. Een standaard set rapporten beschikbaar. En een van die rapporten die is gebaseerd op de planning. En daar wil ik even een schermvoorbeeldje van laten zien. Want dan kan je ook nog op allerlei andere manieren naar de planning gaan kijken. En ook nog allerlei andere dingen met de data gaan doen. En ik pak dan eventjes weer mijn PowerPoint erbij. Dan ben ik bij het laatste puntje aangekomen, managementinformatie. En dat scherm ziet er zo uit. Ik heb hem hier heel groot op het scherm staan. Wat zie je hier op het scherm? Nou, helemaal bovenaan een blauwe balk. En in die blauwe balk zitten allerlei filters. Ik kan hier bijvoorbeeld filteren op bedrijf. Wil ik naar alle bedrijven kijken of naar een specifiek bedrijf? Welk traject, welk datumtraject wil ik opgeven? Dus ik kan bepalen het bedrijf of jaar, maand, maar daar kunnen ook allerlei andere filters nog toegevoegd worden. Dit is de standaard, maar ja, Power BI is heel flexibel en je kan daar heel makkelijk aanpassingen in maken. En daarnaast zie je, hij staat nu op welke uren zijn er gepland. Dan staat daar ook weer per medewerker wat er gepland is en hieronder per project wat er gepland is per week. Dus het geeft inzicht in wat was er gepland in het verleden en wat is er gepland in de toekomst. Maar zou ik hier kiezen op gepland in euro's, en dat gaat nu niet omdat dit een PowerPoint sheet is, maar dan worden dus die geplande uren omgezet naar geplande bedragen. Of bij die derde mogelijkheid naar geplande marge. Nou, zo zijn er dus een aantal weergavemogelijkheden om de data anders te tonen, om daar andere informatie van te maken. En wat ook heel interessant is, dat is die ene laatste, de verwachte realisatie in euro's. Dan worden dus de uren uitgedrukt in bedragen. Alles wat gerealiseerd is, dus wat zeg maar als realisatie, dus voor deze week is ingevoerd, wordt gebaseerd op de realisatie en de toekomst wordt gebaseerd op de planning. Dus enerzijds kijken we naar wat er werkelijk aan bedragen gerealiseerd zijn en wat er nog aan bedragen gepland zijn, wat een hele nauwkeurige totaaltelling en prognose geeft. Nou, dit wilde ik tot slot laten zien. Dus naast de mogelijkheden in de software hebben we ook de mogelijkheden van Power BI. Ja, en dat vormt in zijn geheel een hele mooie totaaloplossing. Ik hoop dat ik jullie een indruk heb gegeven en enthousiast heb gemaakt over de planningsmodule. Zijn er meer vragen over dit Power BI gedeelte trouwens, vergeet ik bijna iets te zeggen. Daar heeft mijn collega Larissa een hele mooie cursus ook gegeven. Ook die staat op onze website kiksmilestones.nl. Dus kijk daar ook eens naar en ja, dan krijg je veel meer indruk van de mogelijkheden van Power BI. Gebaseerd op Kiks Milestones ook. Ik kijk ook naar de andere cursussen. Zijn er meer vragen? Nou ja, geef ons een seintje via sales@kiks.nl of info@kiks.nl of support@kiks.nl. Nou ja, goed, op allerlei kanalen, via allerlei manieren kun je ons bereiken. We horen graag van jullie als er vragen zijn. En nou, graag tot de volgende keer.